heeft de miljonairsbeurs beter Eccentric zijn deur geopend op het strand van Knokken. Eccentric is een beurs voor al wie van juwelen, dure wagens en een eigen speedboot houdt. En het geld heeft om het allemaal te betalen natuurlijk. Thema dit jaar is Senses, de zintuigen. En die werden gisteren op de openingsavond extra geprikkeld door gastvrouw Veronique de Kok. En door de stoeipoeze van Frank de Mulder, die er zijn nieuwste fotoboek kwam voorstellen. It's a kind of magic. It's a kind of magic. Ja, dat is goed. Oké. Okay. Dit zijn de mooie dames. Het is een boek voor liefhebbers van erotiek. Ja? Oké. Okay. Maar dat heeft niets te maken met rijk zijn. Het heeft te maken met... rijk in fantasie zijn. Voilà. Hey, dat is wel... Het bevat prachtig. Het is een boek met naakte vrouwen zijn helemaal prachtig. Het is een boek met fauna en over de fauna en flora. Kijk, bij één kan het niet, bij VTM kan het en bij VT4 moet het. Dat is het verschil. Ik kan één ding zeggen dat er hier vanavond op Eccentric eigenlijk in alle niches van de luxe producten alles aanwezig is. Er zijn heel wat defilés van grote namen. Stefan Badal, laatste nieuwste collectie zien. Je hebt ook GPC met heel mooie trouwkledij van Karl Lagerfeld. Prachtig om te zien. Luxe wagens van Mercedes en Maybach. Heel veel diamanten. Dus ik denk dat elke vrouw je wel haar gading vindt. Het is eigenlijk pièce unique. Het is het kleed van Casino Royale, de nieuwe film van James Bond. Jenny Peckham is de ontwerpster daarvan. Het is een waanzinnig duur kleed, ja. Luxe is eigenlijk in één woord alles wat je zelf kan permitteren en wat je droomt en wat je wilt en kan ook aanschaffen en doen. Een van de duurste objecten die er zijn is onder andere de boot van Riva. En ik heb mij laten wijsmaken dat er juwelen zijn van 600.000 tot 700.000 euro. Ligt dit binnen jouw budget? Sommige dingen wel, ja. En voor andere dingen moet ik nog een paar jaar voetballen. Dus, Het meeste wat hier te koop aangeboden wordt, is niet echt aan mij besteed. Er zijn heel mooie dingen bij en je kijkt echt je ogen uit, maar ik moet toch mijn bankrekening in de gaten houden en geen gekke dingen doen vanavond. Zijn rijke mensen excentrieke mensen? Ja, ik denk toch heel veel. Ik denk zoals iedereen hou ik wel van luxe, ja. Maar van excentrieke zaken, wat is excentriek? Maar excentriek denk dat ik er zelf wel een beetje ben. De ene dag van meer dan de andere, maar het ligt eraan wat je onder je noemer verstaat natuurlijk. Ik ben redelijk excentriek, nee absoluut niet. Ik weet niet, ik ben een klassieke huismama. Nu ga ik iets vertellen. Ik ben niet excentriek, maar als er iets is dat ik graag eet, dat meen ik, en dat heeft niks te maken met snobisme, is caviar. Caviar of dit? Dat is een moeilijke vraag. Caviar natuurlijk. Alsjeblieft, Jacques. De beurs Eccentric verwacht de goede onder ons nog tot zondag 20 mei met open portefeuille graag. En gisteren